ben Mieke, ik werk bij de Bibliotheek Utrecht en ik vertel jullie graag wat mijn favoriete boek is. En mijn favoriete boek is Heks van Thomas Oldeheuvelt. Het is in 2013 uitgegeven. Het bestaat in twee varianten, namelijk het originele einde. En toen hij het boek mocht laten vertalen naar het Amerikaans, heeft hij het veranderd naar een andere setting. Want het boek speelt zich af in Nijmegen, bij Beek. En daar dolt een 17e eeuwse heks rond. En zij loopt daar door Beek in de huidige tijd. Er zijn iPhones, er is internet. Maar in Beek is dat allemaal net een beetje anders. Ik wil je niet te veel spoilen wat er dan allemaal precies anders is. Maar dat er een heks ronddolt die rare dingen doet, dat mag eigenlijk al genoeg zijn. Thomas Oldeheuvelt heeft een waanzinnig spannend boek geschreven. Ik raad het eigenlijk iedereen aan. Mijn vader heeft het ook gelezen, maar ook mijn vrienden. En iedereen is er flink van onder de indruk. Dat is niet uitsluitend positief, want het moet je wel een klein beetje liggen. Maar ga het proberen. Ik ben waanzinnig enthousiast. Lees Heks van Thomas Oldeheuvelt.